van de oven pakst ich meine Arm en zegt dat wir echt moeten gaan. En ik zie dich recht in die geschminkte gezicht, wat ik met die beurt zal gaan doen. Is het mij, wie laat vandaag de eind die is? Is het mij, of ik de boot anders niet heb gemist? Is het mij, dat ik morgen niet lig in mijn kist? Dus wees het mij, dat dit de laatste al is. Ik neem vandaag echt geen blad voor de mond, alleen een stille bergwaas op scheid. En o 11 rungestig 6 weer te bond, dan zeg ik vol passiegeheid. Jongens, wie te moe en jij uit met de stress. In het leven gooit ze niet altijd 6. Dus doe ze nog iets vies, veel les. Is het mij, wie laat vandaag de eind die is? Is het mij, of ik de boot anders niet heb gemist? Is het mij, dat ik morgen niet lig in mijn kist? Dus wees het mij, dat dit de laatste al is. Het is vasteloven, dus ik ben de baas. Ik sticht er nog altijd niet bij. Dus help door mij niet meer te helpen vandaag. En laat mij voorlopig maar hier. Zolang de spas hier nog ganz gratis is, loop ik de vastelovensdosis niet mis. Dus voor